Oerlwieke liet een meerderheid in de steden weten net te vielen voor de bouw van een nieuw Tialf-stadion naast het voetbalstadion. In plaats daarvan moet de bestaande ijsbaan voor 50 miljoen euro opknapt worden. De KNSB kan van de media maar een voorzichtige reactie op dat nieuws. Wil Tialf topsport, recreatierieden en evenementen houden, dan zoekt het boen maar één oplossing. Als je dat allemaal op één plek zou willen hebben, als je het goed wil combineren, dan moet je denk ik naar een twee-banen-optie. Wat het boen op de persconferentie vooral benadrukt is het behoud van kwaliteit. Topreedrieders moeten de kans krijgen om onder de beste omstandigheden te trainen en te rieden. Er is afgelopen weken veel nieuws geweest rondom ijsbanen in Nederland. Daar wil ik graag iets over vertellen. Als we kijken naar het schaatsen, en dan denk ik niet alleen aan lange baan schaatsen, maar ook nadrukkelijk aan shorttrack waar we aardig op weg zijn. En ook kunstrijden wordt nog steeds niet losgelaten. Willen wij richting internationaal niveau de beste zijn, blijven of worden? De beslissing dat de topreedrieden in Tialf blijft, wil het boen nog net Jan. Constateert de fracties aan dat ze die gronsje wel gaan willen, dat ze de plan voor het opknappen van Tialf stiepje. Voortdurend wil je vanuit de topsport streven naar het allerbeste. Want daar worden we ook op afgerekend. Als we straks niet meer presteren, kunnen we nooit zeggen de accommodaties waren niet goed genoeg. Nee, we zullen altijd zoeken naar het meest optimale. En we doen dat ook graag in samenwerking met Heerenveen. Dat hebben we ook de afgelopen jaren gedaan. Maar we mogen onze ogen ook niet sluiten als er ergens ooit een andere ontwikkeling plaatsvindt. Bloot dat topreedrieden hier, ja of nee? Dat kunnen we nu nooit met 100% zekerheid stellen, omdat we niet weten welke initiatieven er waren, maar ook plaats gaan vinden. En wat dat gaat betekenen voor een hele nieuwe opzet van misschien wel topsportfaciliteiten.